This afternoon we started at the Kevin van der Rijn Plantsoen with a small ceremony. And now we continue the program here at the Council Chamber of our beauty City Hall of Venray. Special welcome to our main guests, our 6 British liberators, Mr. John Sleep, Mr. Bernard Benson, Mr. Percy Lewis, Mr. Fred Lee, Mr. Ronald Nolan, and in particular, Sir Kenneth Mayhew. Welcome. And of course, welcome to all of you. And I say welcome to all the viewers of Pale and Maas TV who are watching this ceremony which is broadcasted live right at this moment. Welcome to you. Het komende uur, dames en heren, gaan we kijken en luisteren naar een aantal sprekers. We gaan genieten van zang, muziek en dans. We staan stil bij het feit dat het vandaag precies 75 jaar geleden is dat Venray, IJsselstein en Heide zijn bevrijd. Maar behalve stilstaan bij het verleden willen we de vrijheid vooral ook vieren in het hier en nu. Nu vieren dat we hier in Nederland, in Venray, vrij zijn. Dat we leven in vrijheid. Vrijheid, iets wat voor ons vandaag de dag nagenoeg vanzelfsprekend is, of lijkt te zijn. Een groot goed, als je het mij vraagt. En daarom zijn we hier vandaag in onze prachtige raadzaal van het gemeentehuis in Venray. En vandaar ook dat het logisch is dat de eerste spreker die het woord tot ons zal richten, onze eigen burgemeester is. Dames en heren, mag ik uw aandacht voor onze burgemeester Hans Gielissen, our mayor Hans Gielissen. Welcome, dear friends. Welcome, liberators. It is a great honor indeed to meet you here in the Council Hall of Venray, where we once in 6 weeks have our council meetings. And now we meet you here, and we are very, very honored with your presence. As we are honored by the presence of many other guests, diplomats, generals, on behalf of the Bishop of Roermond, Bishop de Jong, many other guests, city council members, deputy mayors, and very many other people. It's great to meet you here, and we will have some solemn moments on this afternoon. Welcome as well the King's Commissioner, Gouverneur Theo Govens. We already had some moving moments outside, around the tree, together with our heroes of today. And this afternoon we are going to have a small program in this town hall, which used to be, before the war, a cloister, built in, I think, the 16th century. And in the war, this cloister was completely destroyed. But, and that is the Venray mentality, it was rebuilt. And here we are again, proud and happy that we can work and that we can cooperate for the happiness of our people. And that we can cooperate for the future happiness of our people. And we must be grateful, living in wealth, living with much money, living in health, living in a community which is organized, one of the best societies of the world. So gratitude and happiness are on display on this afternoon. I wish you all a very rich afternoon, and I hope to see you many, many years to come in our beautiful city of Venray. You saw the
pictures of how Venray looked like in 1944. Many buildings were destroyed. There was poverty, there was hunger, but we were helped then by the city of Haarlem. The citizens of Haarlem, they gathered money, food, stuff to use, cups and teapots, everything for the poor people in Venray. So that's also a moment to remember. We have been liberated by heroes and afterwards helped by fellow citizens from Haarlem. So that's part of our history that must be mentioned as well. I wish you a very pleasant and useful afternoon. Thank you. Dames en heren, we hebben zojuist geluisterd naar het ensemble van de Fanfarekorps Nationale Reserve. En we hebben geluisterd naar het muziekstuk met de naam Punjab. Geef ze nog een warm applaus. Dames en heren, we gaan nu luisteren naar onze volgende spreker. En we zijn bijzonder trots dat hij vandaag speciaal voor dit moment naar Venray gekomen is. Ik heb het over luitenant-generaal buitendienst Mart de Kruijf. Het is onmogelijk om in mijn aankondiging
alles over hem te vertellen. Ik ga dat dan ook zeker niet proberen. Maar ik wil er wel een paar zaken uitlichten. Zoals ik al zei, Marten de Cruyff was luitenant-generaal van de Koninklijke Landmacht. Maar ook was hij van oktober 2011 tot en met maart 2016 commandant landstrijdkrachten. Tot en met mei van dit jaar was hij landelijk coördinator van 75 jaar bevrijding hier in Nederland. En alsof hij het nog niet druk genoeg had, op dit moment is hij voorzitter van de Invictus Games 2020. De Invictus Games is het grootste internationaal sportevenement voor fysiek en of mentaal gebonden militairen. En volgend jaar wordt deze georganiseerd hier in Nederland in Den Haag. En wat verder bijzonder is om te vertellen, is dat Marten Cruyff destijds commandant was van 45.000 militairen in Afghanistan. En dus ook de commandant van ridder in militaire Willemsorde, Gijs Tuinman. En dus ook indirect commandant van onze eigen Venrijse Kevin van der Rijt. Dames en heren, heel trots dat hij hier is en dat hij iets tegen ons komt vertellen. Geef hem een groot applaus. Marten de Cruyff. Dank u wel, Your Excellency, distinguished veterans. Please allow me to continue in Dutch because I'm going to talk about the value and the price for freedom, and you know all about that. So I don't have to lecture you anymore on that issue. Dames en heren, het is een hele grote eer voor mij om als Limburgs jager weer terug te zijn in Limburg. 3 keer afgelopen week. Ik moet hier maar gaan wonen. En het is altijd een groot genoeg om hier ontvangen te worden. Vooral omdat het thema mij heel veel zelf ook doet. Want ik ben een Tweede Wereldoorlog kind. Ik ben geboren in 1958, maar toch beschouw ik mezelf als een Tweede Wereldoorlog kind. Mijn moeder is geboren in 1925 in Zaandam. Ik was 15 toen de oorlog uitbrak. Ik moest achter op een fiets de blaadjes rondbrengen van het dagblad Trouw. En voor 200 gulden op een fiets met houten banden van Zaandam naar de Achterhoek fietsen. Om daar een mut aardappels op te gaan halen. Dat heeft ze heel veel met haar gedaan. Voor de rest van haar leven heeft ze het woord Duits niet of nauwelijks gebruikt. Ze kende maar 1 woord, dat was het woord mof. En toen zij van mij hoorde dat ik ging studeren aan de Duitse krijgsschool, de Führungsakademie der Bundeswehr, heeft ze 3 maanden niet met mij gepraat. Pas in de laatste 2 maanden van haar leven, toen ik een Duitse onderscheiding kreeg, toen begon ze het woord Duits te gebruiken. Dus er is altijd hoop voor betere tijden. Mijn vader is geboren in 1922 in Schiedam, in Zwart Nazareth, tussen de scheepswerven en de kroegen. En mijn vader kwam uit een arm gezin en kunnen onderduiken had ook te maken met geld. Er was geen geld, dus mijn vader werd afgevoerd als dwangarbeider met zijn broers naar Duitsland. Hij heeft daar 3 jaar moeten werken op de proefstand voor de motoren voor de Daimler, Messerschmitt fabrieken, 109, 110. En is daar bevrijd uiteindelijk door de Russen. En mijn vader heeft de Duitsers nooit gehaat. Ik denk dat het komt omdat hij niet in een kamp was ingekwartierd, maar bij een Duitse boerenfamilie. Die eigenlijk zijn leven heeft gered toen hij tuberculose kreeg. En hij is bevrijd door de Russen. En ik denk wat hij heeft gezien, wat de Russen hebben gedaan met de Duitse burgerbevolking, heeft denk ik hem heel anders over de wereld doen denken. En ze hebben elkaar ontmoet in een kamp voor NSB-kinderen, wiens ouders waren geïnterneerd of gevangen waren. Nou, als je uit die relatie voortkomt, als derde kind, dan mag je zeggen, je bent een Tweede Wereldoorlog kind. En daarom ken ik Overloon ook goed. Ik ben geboren en getogen rond Arnhem, dus die slag ken ik. Maar al heel snel gingen wij en onze 4 broers en mijn vader en moeder in een oude Volkswagenkever naar Overloon. En zagen daar de slag wat daar is gebeurd. En dat staat in mijn geheugen gegrift. Ik ben nog vaak teruggekomen. En wat ik altijd elke keer mooi vind, en die moeten ze niet weghalen, ook bij het nieuwe museum, is die maquette van de slag bij Overloon. Met al die plastic tankjes en soldaatjes. Voor ons militairen is een maquette het mooiste wat er is. Moet je echt nooit weghalen. Dus dat kreeg ik allemaal gelukkig van huis uit mee. En ik was een buitengewoon slechte leerling op school. De mammoetwet heeft mij gered. Ik kon wiskunde laten vallen. En uiteindelijk kon ik als officier naar de infanterie, want daar had je eigenlijk geen opleiding voor nodig. Ik werd aangenomen op de KMA, tot verbazing van mijn ouders. En heb toen in totaal meer dan 40 jaar mogen dienen. En ik heb daar in die 40 jaar 4 dingen geleerd. Het eerste wat ik heb geleerd is dat vrijheid vereist heel veel inspanning. Gaat niet vanzelf.
Ik heb 9 jaar Koude Oorlog meegemaakt. Dat we eigenlijk dag en nacht klaar stonden om de voertuigen te beladen. 500 kilometer naar het oosten te rijden, een schuttersput te graven en kijken wat er zou komen. Ik heb dat gezien hoeveel werk dat kost en dat vrijheid niet gratis is. En we vergeten wel eens dat we die Koude Oorlog toen hebben gewonnen. En daar mogen we maar blij om zijn ook. Ik heb ook de offers gezien toen we op missies gingen. In Dutchbad 1, 2, 3, het is al gezegd, de 282 brieven die ik heb geschreven naar nabestaanden van soldaten die onder mijn leiding zijn gesneuveld. En 104 of the letters I wrote to the next of kin for soldiers who were killed in action went to the United Kingdom. Dus dat heb ik gezien. En een van die offers was inderdaad, toen Gijs Tuinman er zat, en ik ben bij zijn uitvaart aanwezig geweest op Kamp Holland, was Kevin van der Rijt. Dus dat staat mij nog allemaal bij. En dat zijn dingen die ik ook nooit meer vergeet. Het vergt ook kameraadschap. En dat heb ik ook gezien bij Kevin van der Rijt. Gijs was daar met zijn mannen, was eigenlijk omsingeld. Kevin lag ergens anders. Elk normaal mens zou hebben gezegd, ja, we laten Kevin waar die is, we gaan onszelf in veiligheid brengen. Maar het feit dat Gijs heeft gezegd, met zijn 6 mensen, luister, we laten niemand achter. We laten nooit iemand achter. You never leave a man behind. Dat is wel de kameraadschap die zo kenmerkend was. En ook de kracht. En daar ligt voor mij ook de relatie met de Invictus Games. De Invictus Games is voor en door veteranen, maar je moet vooral gaan kijken, niet vanwege die veteranen, maar omdat je daar de kracht van de mens ziet. Je leert in die 40 jaar dienst hoe sterk de mens kan zijn. En juist die veteranen daar, die allemaal in een heel diep gat zijn gevallen, fysiek of mentaal, en die er zelf uit zijn gekropen, stralen zo'n kracht uit. Ik geloof heilig in de kracht van de mens. Maar ik heb ook geleerd dat veiligheid of vrijheid is een werkwoord. Dat gaat niet zomaar. Daar moet je aan blijven werken. En ik denk dat het een aantal dingen vereist. En het eerste is moed. En ik bedoel niet alleen maar moed in de zin dat je tegen het vuur van de vijand in naar de vijand gaat. Maar ik refereer even naar moed om over je eigen schaduw heen te durven springen. De laatste eeuw is Europa gedomineerd door een tegenstelling tussen Frankrijk en Duitsland. Een oorlog in 1870 die heeft geleid naar de Eerste Wereldoorlog, die weer heeft geleid naar de Tweede Wereldoorlog. En ik denk dat we wel eens vergeten, nu we 75 jaar vrijheid vieren, dat we dankbaar mogen zijn dat we toen hele grote mensen in Europa hadden. Die zeggen, wij moeten over onze eigen schaduw springen. Wij moeten die tegenstelling tussen Frankrijk en Duitsland uit de wereld helpen. Wij moeten gaan samenwerken. Want een derde wereldoorlog kan Europa niet meer hebben. Mensen als Monnet, Schuman, Adenauer, die daar de hoeksteen hebben gelegd voor de Europese gemeenschap voor kolen en staal, Europese economische gemeenschap, Europese Unie. Dat waren mensen die een enorme moed aan de dag hebben gelegd. En eigenlijk een hoeksteen vormen over het feit dat wij, 75 jaar later, nog steeds in vrijheid mogen leven. Het vereist ook visie, want vrijheid komt echt niet vanzelf. En dat is iets waar ik mij wel zorgen over maak. Als ik zie hoe de wereld om ons heen nog steeds niet veilig is, dan hebben we geleerd in de Tweede Wereldoorlog dat je dan wel visie nodig hebt over je eigen veiligheid en je toekomst. En ik zie dat we in de Verenigde Staten een president hebben die, denk ik, de afkorting NATO niet eens kent. Maar dat betekent wel, als je weet dat bijna 90% van de grote middelen van NATO zijn in Amerikaanse handen, dat wij als Europa eigenlijk met lege handen staan. En daar zullen we wat aan moeten doen. Kijk wat er nu in Syrië gebeurt. Ook wij hebben een verantwoordelijkheid voor de wereld. Het vergt ook een zwaardmacht die je kunt gebruiken. Kijk naar de krijgsmacht. De krijgsmacht is die zwaardmacht. Die wordt pas ingezet als de belangen van de Nederlandse staat echt in de wortel zijn aangetast. Ik kan u zeggen, voordat we de krijgsmacht weer in een positie hebben dat ze haar grondwettelijke taken kan doen, dan zijn we echt nog even een aantal jaren bezig. We zijn daar nog echt lang niet. En als laatste vereist, denk ik, vrijheid ook kennis. Hier vlak in de buurt ligt IJsselstein. Een enorme begraafplaats waar meer dan 31.000 Duitsers zijn begraven. Ik ben groot geworden in 1958. Op de lagere school werd me altijd geleerd dat wij Nederlanders, wij waren de goede. En de Duitsers waren de slechte. En mijn moeder die versterkte dat natuurlijk. En als je dan meer kennis krijgt en je leert meer lezen, dan zie je, wacht even, goed en kwaad is niet zo makkelijk. Er zijn een heleboel Nederlandse militairen in Duitse krijgsdienst gesneuveld.
Een heleboel bij de Waffen-SS. Schatting tussen de 10 en 15.000. Er is geen land in Europa naast Polen waar zoveel Joden zijn afgevoerd dan in Nederland. En de marechaussee die bewaakt kamp Westerbork. Als je meer weet, dan wordt zwart en wit grijs. En dan zie je dat het niet alleen maar slachtoffers waren, wij, maar soms ook dader. En dat de daders die op IJsselstein liggen soms ook slachtoffer waren. Kennis is wel belangrijk, want de nuance is gebaseerd op kennis. En last but not least, de sleutel voor vrijheid is in mijn ogen verdraagzaamheid. En hoe mooi staat dat thema hier achter mij. Verdraagzaamheid komt niet zomaar. Het begint met, als je die geschiedenis kent, gebruik dan die geschiedenis om niet te kijken wat we als splijtswam kunnen gebruiken. Wat ik heb ervaren in Bosnië, waar mensen nog ruzie hebben, of wat er 750 jaar geleden op een slagveld is gebeurd. Maar kijk vooral wat ons verenigt. En dat is veel meer dan dat ons uit elkaar drijft. Kijk je geschiedenis, ken je geschiedenis, gebruik hem goed. Want dat is de sleutel naar verdraagzaamheid. Ik denk dat het ook te maken heeft met uiteindelijk met iets wat met verzoening te maken heeft. En ik zal het proberen uit te leggen aan. 75 jaar geleden eindigde de Tweede Wereldoorlog. Vlak daarvoor eindigde de Eerste Wereldoorlog. Er is een hele mooie foto waarin 25 jaar geleden, of bij het 75 jaar herdenken van het einde van de Eerste Wereldoorlog, Kohl als Bundeskansler en Mitterrand hand in hand bij de graven van het slagveld van Verdun staan. En als je praat over verdraagzaamheid en je praat over vergeving, dan is dat het symbool daarvan. Dat is een hele mooie foto, nu weer gemaakt, afgelopen jaar, waarin bondskanselier Merkel en president Macron hand in hand staan op de landingsvelden van Normandië. Wat zou het toch mooi zijn, als Bundeskanselier Merkel volgend jaar op 4 mei op de Dam staat. Wat zou dat mooi zijn. Want dat is pas verzoening. Niet alleen verzoening tussen ons en een oude vijand, maar een huidige kameraad en een toekomstige bondgenoot, maar ook verzoening met onszelf. Dank u wel.
Dames en heren, in het volgende blok gaan we kijken en luisteren naar dames. 3 jonge dames. Als eerste gaan we kijken, maar vooral ook luisteren naar zangeres Helen Nillissen. Helen is in en rondom Venray bekend als zangeres van de formatie VES. En zij zingt zometeen voor ons het nummer Windows of Hope. Daarna gaan we luisteren naar de 13-jarige Adalina. Adalina is kleindochter van oud-luchtmachtmilitair Jan van Stelten en voorzitter van de commissie Venray viert 75 jaar vrijheid, Gerda van Stelten. En zij zal voor ons een gedicht voordragen, een gedicht over vrijheid dat oma geschreven heeft. En tot slot gaan we kijken en genieten van Rosa. Rosa gaat voor ons dansen. Dansen is voor haar vrijheid. Door zich over te geven aan de muziek creëert zij een gevoel van verlossing. En door haar lichaam vrij te laten bewegen maakt ze zich voor even los van de wereld. En Rosa danst zometeen op het nummer Truth van Bel Maria. Dames en heren, uw aandacht voor Helen, Adalina en Rosa. Your
Vrijheid. 75 jaar geleden brachten zij de vrijheid mee. 75 jaar geleden, ik was er nog niet. Maar ik heb erover gelezen, ik heb erover gehoord. Maar wat doen wij ermee? Vrede is vrijheid, maar geldt dat voor iedereen? Wat is vrijheid? Wie geeft dat door? Ik heb erover gelezen, ik heb erover gehoord. Maar denk vaak, waar moet het met de wereld heen? Nog steeds wordt er ergens gevochten. Nog steeds doen mensen elkaar pijn. Nog steeds is er geen respect. Nog steeds mag en kan niet iedereen zichzelf zijn. Wat zou ik graag weten? Wat zou ik graag horen? Dat er overal vrede is. Geen oorlog meer of haat. Iedereen beseft, vrijheid. Iedereen aangaat. 75 jaar geleden brachten zij de vrijheid mee. Hen wil ik hier bedanken. Zij vochten voor ons en velen gaven zelfs het leven. En het is nu aan ons om die vrijheid door te geven. Today I want to say thank to those who fought for our peace and freedom. And now it's our duty to pass it on. Thank you.
Ja, mag ik nog een heel groot applaus voor alle drie de dames, Helen, Adelina en Rosa. Ja, dan mag ik nu onze burgemeester wederom uitnodigen, maar nu dit keer samen met de voorzitter van het comité 75 jaar vrijheid Venray, Gerda van Stelten, en de secretaris Mirjam Smit, want zij gaan onze bevrijders een kleine attentie aanbieden. Dus als ik jullie mag vragen om naar voren komen om dat te doen. En ondertussen hebben we volgens mij ook nog een stukje muziek. Dank u wel. Then now I want to invite Sir Kenneth Mayhew to come here on stage. Ik wil graag Sir Kenneth Mayhew uitnodigen hier op het podium, want ik heb begrepen dat hij nog iets tegen ons wil zeggen. Please. My first visit to Overloon and Renray 75 years ago, not by invitation, and with a very hostile reception
to this lovely area that you see today. It's a great honour for me to take part in the ceremonies and commemorations which you acknowledge so respectfully. Those who took part in your liberation have been fortunate to enjoy the friendship of your people for so long, and the generous support my wife and I receive is greatly appreciated. To have received your esteemed medal, the Willem Sword, is a matter of great pride to me and has meant so much. The people of the Netherlands have a special place in my heart. Thank you, all of you. Thank you. Ja, dan zijn we bijna aan het einde gekomen, maar we willen nog heel graag iets laten zien. Want er zijn nog veel meer mensen die dankjewel willen zeggen tegen onze bevrijders. Kijkt u maar eens even mee. Ik was in 1944 11 jaar. We woonden in de Grote Straat, nummer 24a. De 12e oktober kwam er eerst 's middags al een granaatvuur. Op een gegeven moment was het even stil, maar we hoorden wel een paar zware ontploffingen. En op een gegeven moment een zuiging. Gelijk daarna voelden we in onze mond stof en de neus. Daar bleken dus bommen te zien geweest. En een voltreffer op ons huis. Vrijheid voor mij betekent dat je je druk kunt maken om de simpele dingen in het leven. Dat je je niet druk hoeft te maken om de basisbehoeften die wij als mens nodig hebben. Als veteraan heb ik ook wel eens de andere kant van de medaille gezien. En gezien wat de gevolgen van oorlog kunnen zijn. Wat het kan kapotmaken in mensenlevens. Vrijheid betekent voor mij het overal kunnen gaan en kunnen staan waar je wil. Het kunnen bewegen, de expressie, het kunnen overgeven en vooral ook het inspireren van mensen. En ik vind die ultieme vrijheid echt in het dansen. Uiteindelijk zien wij op zaterdag morgen naar Servaas gegaan. En daar hebben we een week lang in de kelders gezeten. Op de 18e oktober door dit jaar kwam de Tommy, de eerste Tommy's in de kelder.
En nadat ze alles bekeken hadden in de kelders of er iets anders was, kwam er een Engelse en dan had je een pakje sigaretten, Engelse Woodburn. Ik zie ze nog, groen pakjes. En ik had al stiekem gerookt vroeger. Nou, ik heb een sigaret gevat. Ik kreeg vuur. Ik geloof dat ik die sigaret wel 8 keer uitgemaakt heb en daar aangestoken. En die roken toch zo lekker, dat was... 5 jaar geleden ben ik uit Syrië naar Nederland gevlucht. Toen ben ik naar Venray komen wonen. En op dat moment ben ik begonnen met heel veel dingen aanleren. Allereerst de betekenis van de vrijheid en hoe ik met mensen moet omgaan. Hoe ik mijn mening mag en kan geven. De vrijheid betekent nu voor mij dat jij mag zeggen wat je wilt zeggen, maar je moet niet vergeten dat je de anderen moet respecteren. En de vrijheid maakt van jou een eerlijke mens. Vanwege mijn werk word ik eigenlijk dagelijks geconfronteerd wat het is als je niet in vrijheid leeft of opgroeit. Hier op de Duitse militaire begraafplaats liggen bijna 32.000 mensen begraven. Dat is eigenlijk wat ongeveer 6 jaar lang gemiddeld elke dag doodging in die oorlog. We hadden eigenlijk niet een belul van oorlog. Die spanning en de schrik, die kenden we eigenlijk gewoon niet. Maar ons elders, ik denk dat die wel heel veel zorg hebben gehad. En zeker uw vader en ook alles kwijt was, zijn zaak. Alles wat hij had. En toen is een paar maanden later is ook nog mijn moeder gestorven, dus dat was dubbelop. Dat was ons bevrijding. Ja, op plekken als deze, daar zijn de gevolgen van oorlog gewoon tastbaar. Je kunt het zien hoeveel mensen hier liggen begraven. Deze personen, die hebben voor ons gevochten, voor onze vrijheid. En ik vind het belangrijk om daarbij stil te staan. We hebben het hier eigenlijk in Nederland hartstikke goed. Dat is in andere landen is dat heel anders. Daar gaat de overheid zijn eigen gang. We hebben hier een aantal vluchtelingen die vrijheid niet hebben die wij hebben gehad. En wij hebben die vrijheid onder andere te danken aan de Engelsen die 75 jaar geleden hier gekomen zijn om voor onze vrijheid te vechten. Dankjewel. Door jullie ben ik vrij. Dus bedankt en shukran. Dankjewel. Thank you very much for the secrets. Dames en heren, ik denk dat dit misschien ook even een moment voor ons allemaal is om voor onze bevrijders nog even te staan en te applaudisseren. Thank you very much. Beste mensen, we zijn aangekomen
bij het einde van het programma. En ik wil u allemaal heel hartelijk bedanken voor uw aandacht en voor uw komst. Zometeen zullen wij met z'n allen hier naar beneden gaan. Daar zal zometeen een hapje en een drankje voor u klaarstaan. Maar als u de trap omlaag gaat, krijgt u als allereerste een feestelijk glas aangeboden. En zometeen wil onze burgemeester ook samen met u een toast brengen op 75 jaar vrijheid. Nogmaals, voor hier zit het erop. Hartelijk bedankt voor uw aandacht. Dat geldt ook voor alle kijkers van Peel en Maas TV. Dank u en tot ziens. Thank you very much. Goodbye.